de jury is er inmiddels uit. Het was volgens mij een hele moeilijke taak. Dus ik laat jullie ook niet langer in spanning wachten. Ik geef het woord aan Jacques, de voorzitter van de jury. Jacques, we willen graag alle voorlezers even hier op het podium hebben. Die verdienen het wel, vinden wij. Ja, kom daarbij staan. Ik ga wel even hier staan dan. Zo. Daar zijn ze. Lukt het of niet? Ja. Er zijn er heel veel. En ook de PABO-studenten. Wacht even, dan misschien een beetje. Nou, ja, laat ik meteen beginnen, want het is, ik vind, en wij als juryleden vinden het ontzettend leuk om in een jury te zitten. Want je hoort, we hebben vandaag gehoord, de beste voorlezers van Limburg. En dat is hartstikke knap dat je hier al staat. Dus ik wil eigenlijk nu van jullie allemaal een geweldig hard applaus voor deze mensen. Fantastisch. Alleen ik vind, aan de ene kant vinden wij in de jury zitten ontzettend leuk, maar wat leuk en niet leuk is, je mag dan de beste aanwijzen. Maar eigenlijk zijn jullie allemaal de beste. Eigenlijk zouden jullie gewoon alle 13 naar de landelijke finale moeten gaan. Maar ja, als alle provincies dat doen, dan krijgen ze daar geloof ik 150 voorlezers. Dat wordt een beetje ingewikkeld, dat wordt nachtwerk voor die jury daar. Dus ja, wij moeten op een zeker moment een keuze maken. En dat was best lastig, want jullie zitten heel dicht bij elkaar. Maar ik ga toch even van iedereen nog kort iets zeggen. Ja? En als ik je naam noem, doe je even een stapje naar voren. Lou, Lievegeld. Nou, allereerst ontzettend knap. Je moest beginnen. Nou, dat is hartstikke lastig. Maar we vonden je presentatie heel natuurlijk. En je hebt heel rustig en heel ontspannen voorgelezen. Compliment. Ja? Yara. Ja? Ja, je mag wel even klappen. Dat mag wel. Ja. Nou, de Heksen van Roald Dahl, dat is natuurlijk een heerlijk boek om voor te lezen. En je las het ook heerlijk voor. Al die emoties die erin zitten. En toch konden we je blijven verstaan. En dat is best lastig als er zoveel gebeurt. Dus wij vinden dat je ook een heel groot compliment verdient. Want je hebt de Heksen fantastisch voorgelezen. Of nee? Lis. Ja. Met juf Braaksel. Ja. Nou, wat kun jij goed schelden? Ja, dat wil zeggen, juf Braaksel kan heel goed schelden. Nou, dat liet je ook horen ook. En wat we heel knap vonden is dat je inderdaad langzaam maar zeker de spanning opbouwde in het verhaal. En ook de dialogen, dus de gesprekken tussen de twee belangrijke figuren in het verhaal, die liet je ons heel duidelijk horen. Compliment. Lily. Ja? Ja, het was heel levendig en afwisselend zoals jij voorlas. En met lef. Je durfde gewoon je er helemaal in te gooien. En die Chanel, die van jou, die zullen we nooit vergeten. Prima. Robin. Nou, wij hebben genoten van jouw rustige, fijne stem. Dat was heel plezierig om naar te luisteren. En het was heel knap, want je had eigenlijk best een groot stuk waarin je alleen maar moest vertellen wat je zag en wat er gebeurde, wat heel beschrijvend was. En dat deed je heel goed. En daarna kwam die prachtige toespraak tot de dieren. En dat heb je uitstekend gedaan. Zo, ja. Lieve. Ja. Ja, die spinnen, hè, dat was wel een feest. Je maakte het ook heel spannend. En wat wij knap vonden, dat je echt op een hele eigen manier het verhaal voorlas. Dat je gewoon echt jezelf bleef tijdens het voorlezen. En de rust nam, waardoor we niet alleen heel veel informatie kregen, maar ook heel erg gingen meeleven met dit verhaal. Prima. Anne, ja, achtste groepers huilen niet. Ja, dat vond ik natuurlijk wel heel leuk om te horen. Wat dacht je?
En nou, ik vind het heel knap, want er is er nog eentje die diezelfde scène had. En het is best een lastige scène, want het is een hele heftige scène als ze daar in dat ziekenhuis komen. Maar het is ook knap dat je die scène gekozen hebt. En de zaal was ook muisstil. En je hebt er echt een ontroerend moment van gemaakt. Ja. Dan krijgen we Thijs met de waanzinnige boomhut. Nou, heel levendig voorgelezen, heel enthousiast. Je nam ons ook echt mee. Al die verschillende stemmen liet je goed horen. En wat natuurlijk heel klap was, dat je echt stopte op het goede moment, waardoor wij onmiddellijk dachten, we gaan het boek uit de biep halen, want we willen verder lezen. Nou, dat een groter compliment kan ik je niet maken. He? Ja. Emma. Ja, Ravelijn. Dat was eigenlijk een heel spannend stuk en je las het ook heel rustig en mooi voor. Je hebt een hele fijne stem om naar te luisteren. Dus daar hebben we met ongelooflijk veel plezier naar geluisterd. En wat ook erg leuk was, aan het eind de uitnodiging om zelf te gaan lezen. Nou, je las het zo voor dat we het inderdaad gaan doen, zelf lezen. Dankjewel. Ja? Kyria. Ja, met jou verdwaalden we achter de deur. Hè? Nou, wat we heel fijn vonden, dat je heel rustig en duidelijk en ontspannen voorlas. En dat je ons daarmee ook meenam in het verhaal. En nou ja, wat we ook heel goed vonden, dat je heel duidelijk ook articuleerde. Dus we konden je ook uitstekend verstaan. Compliment. Ja. Sim. Ja, jij was verkouden, dat zei je ook van tevoren. En toch heb je fantastisch voorgelezen. Ik hoor nog steeds de manier waarop jij zei, Theo is een idioot. Dat klonk fantastisch. Ja? En wat ook goed was, dat je de spanning langzaam maar zeker opbouwde. Het werd eigenlijk steeds spannender. En dat liet je ook in je stem horen, ondanks je verkoudheid. Compliment. Dan hebben we Cies met Oorlogswinter. Ja? Nou, dat is best een lastig boek om voor te lezen, want er zitten best lastige zinnen in. Maar dat deed je uitstekend. En ook, en ik zei het al toen ik het mocht beoordelen, jou voorlezen, dat je dat dilemma, zoals dat dan zo mooi heet, hè, die spanning tussen die oom Ben en Michiel, hè, dat die oom Ben blijkt ineens een verrader te zijn, dat was echt een heel goed stuk, zoals je dat voorlas. Knap gedaan. Ja. Evie. Ja, heerlijk om naar je te luisteren, naar Achtergroepers Huilen Niet. En wat we ook fijn vonden was, ja, je zat echt in het hoofd van Akkie. Je hoorde door jouw stem, hoorde je eigenlijk hoe Akkie voelde en dacht. En dat was heel plezierig om daarnaar te luisteren, want zo was het ook bedoeld. Ja? Ja, en dan moet ik nu gaan zeggen, ja, vind ik heel moeilijk om nu te gaan zeggen wie de derde en wie de tweede en wie de eerste is. Want jullie zijn voor mij allemaal en voor de jury allemaal eerste. Maar we moeten een keuze maken, want er kan er maar eentje door. En nou, ik hoop dat jullie het niet te erg vinden als je niet gekozen bent. En steeds weer denkt, je staat hier wel als winnaar in de finale. Ja, dat moet je niet vergeten. Nou, op de derde prijs is gewonnen door Robin Moers. Ja, ja. Ja. Even met de beker, ja. Nou. Nou, dan de tweede plaats. Ja, we houden de spanning erin. Is voor Evie Schouten. Ja. Ja? Waar is Evie? Hier zo. Ja, kom maar naar voren. Ja. Ja. Ja, en het was heel moeilijk, want jullie zaten zo dicht bij elkaar allemaal. En ik zei het al, ja, dat is het leuke en het niet leuke van jury zijn, dat je moet kiezen of je wil of niet. Dus we hebben uiteindelijk heel goed nagedacht en we waren het er uiteindelijk met z'n drieën gewoon over eens dat op de eerste plaats, en die gaat dus ook naar de finale in Utrecht
namens Limburg, Giria Baroud. Oh jongens, wat was dit moeilijk. Maar ja, we hebben nog 2 PABO-studenten. Ja? Ja, gaan jullie maar even daar staan. Ja? Daar moet ik natuurlijk ook even iets over zeggen. Cedric, nou wat wij heel leuk vonden is dat je aan het begin even een pleidooi hield voor het voorlezen. En dat is natuurlijk altijd heerlijk om te horen van een PABO-student. Ja? Je las de tunnel voor. Rustig voorgelezen, de dialogen waren heel helder, een stevige afwisseling. Dus wat dat betreft heb je het wel ons betreft heel goed gedaan. En dan ga ik naar Melissa met Weg uit de Peel. Ja, moet ik iets over mijn eigen boek gaan zeggen? Dat vind ik best moeilijk. Ja. Nou, wat wij ook bijzonder vonden, je las het ook heel rustig voor, je nam de tijd. En wat ook heel grappig was, dat deed je gewoon en ook heel ontspannen. Dat je tussendoor eventjes een zinnetje doorheen gooide wat niet in het boek stond. Waarvan je dacht, ik moet wel even uitleggen wie dat is. Ja? Waardoor het verhaal ook duidelijk bleef. En misschien is dat wel een tip ook voor andere voorlezers. Als je met een boek bezig bent en voorleest. En je denkt, oh, dit is toch wel een nieuwe naam. En die valt er zomaar ineens in. Om dan gewoon even rustig te zeggen, nou, dat is die. Ja? Dus fijn voorgelezen en heel naturel. Ja, en dan moeten wij gaan zeggen wie namens de PABO's in Limburg dan naar de finale gaat. En dat is geworden... Ja. Zullen we even roffelen? Dat is geworden Melissa Hilgers. Ja. Nogmaals jongens, als je niet gewonnen hebt, geen verdriet. Wees trots op jezelf, ga hier weg met een opgeheven hoofd. Want jullie zijn de beste voorlezers van Limburg. Zo. Nou, dankjewel jury. Tot slot, voordat ik het helemaal afrond, wil ik ook nog een paar mensen bedanken. Want natuurlijk alle voorlezers bedankt voor jullie gekozen fragmenten, wat jullie hier hebben voorgelezen vanavond. De jury natuurlijk voor het uitvoeren van een zeer moeilijke taak vanavond. Frits met een Z voor zijn leuke betoverende act. Mag nog applaus, speciaal voor Frits. En dan ook alle deelgenomen scholen en PABO's voor het organiseren van de voorrondes en het creëren van leesplezier in de klas. Ook heel belangrijk. De Limburgse bibliotheken voor het organiseren van de voorrondes en het steunen en adviseren van de kampioenen. Cubus voor de organisatie van deze provinciale finale. Stichting Kunst en Lezen voor het financieel mogelijk maken van deze voorleeswedstrijden. En natuurlijk Royal Theater voor de gastvrijheid en technische ondersteuning. En tot slot, ja, jullie worden ook genoemd het publiek voor jullie steun aan al deze voorlezers en het ademloos luisteren naar alle voorgelezen fragmenten. En aangezien het een hele lange zit was, en ik kan me voorstellen dat jullie ook heel graag nog willen genieten van deze avond, wil ik het hiermee ook afsluiten. Dank jullie wel en een hele goede reis terug naar huis.